Goeien en welkom bij Jong Praters. De landelijke politici die vluchten waar de tent uit heen. Zo'n regionale partij daar nog van profiteren kennen. Afvallen ze krijgt boeten de boord omdat zij in al die landelijke discussies net in je meidoggen. Maar we zullen dadelijk vernemen van Joert on tafel en dus live op radio en omroeplive.nl de listloeker van de FNP, Johannes Kramer. Goeien, Kramer. Hoi. Dat we nog even vleeren om hier op die te wezen. En we weten ik dat jou dadelijk om 8 uur eigenlijk ik alweer op een oorplak wezen maar voor een debat. Het komt er volop op het heden, hè? Ja, maar het is ook goed en het is ook mooi. Het is leuk. Onder de mensen je verhaal vertellen, reactie krijgen. Spannend. Maar we doen maar een goed team, een goede club. Dus het had ik een wedstrijdelement en dat maakt het gewoon hartstikke leuk om te doen. Is het op het heden en dat je in de campagne zit als listloeker van de FNP en dat het werk als deputaire ik gewoon er ook zit? Ja, het is en. Het rint natuurlijk wel wat in elkaar roer, want dingen die je als deputaire toch, die straal ik al op je campagne en andersom. Dus we zijn volop in campagne, maar we zijn ook volop in ontwerk als deputaire. Dus het gaat gewoon lekker terug en dat is op zich wel een goede combinatie. Ja, het is net zo dat je nog even wat rustig gewoon door op het deputaire werk zit, maar zodat je wat meer jermslag gaat voor de campagne. Nou, het is wel zo, er ben wel hier en daar wat dingen uit de agenda vagen. En dus ik wat rekening mee houden, want ja, dat is campagnetijd en als niet snapt dat ik, want alle deputairen vliegen natuurlijk nou uit. Maar ik ben nog steeds ontwerk alle dagen, dus dat gaat wel terug. Ja, ik zei een regionale partij. Zou die nou last hebben of profijt van dat er landelijk zijn gedoog is onder de listloekers van de grote partijen? Ja, je hebt er één lijst van en profijt. We hebben de laatste gemeenteraadsverkiezingen gezien, want dat een protomeester zijn van hou eens even. Het zijn wel gemeenteraadsverkiezingen en er zijn ook mensen die zijn. Dat blijkt uit de peilingen die toch een vandaag houden wie en nevens mij een heel soort mensen zijn. Ik zie toch nog provinciale thema's. Maar voor oren mensen zijn landelijke thema's weer heel wichtig. Dus die stemmen omwege landelijke thema's. Dus het is en denk ik. Ja, maar ik zie bijvoorbeeld de SP-campagne reken af. Nou ja, waarmee? Nou, met het kabinetsbeleid. Dus daarom moet ze op Venna Veenstra stemmen hier in Friesland. Dus de vraag is van, rint dat net zo bot terug waarin dat je hem als regionale partij daar per definitie les van hebt? Nou, dat is ook waarom wij mooi de slogan keersen hebben van minder Den Haag, meer Friesland. Omdat we vinden dat al die Haagse politici en gewoon even stilhouden moeten en gewoon onder provincie en het wetenschap oorlitten moeten. Het gaat niet om jihadstrijders die het al of net deermaten in Syrië. Het gaat niet om Opstelten of om meneer Teven. Nee, het gaat om het bestuur bij jou en bij mij om de hoeken. En voor het wetenschap en voor de provincie. En voor de Eerste Kamer. Dus daardoor is er een alibi voor landelijke politieke partijen om te zeggen het doet er om het onderwold. Ja, natuurlijk. Maar de provinciale politici stemmen voor de Eerste Kamer en die moeten daarbij ik provinciaal stemmen. Dus natuurlijk vertaalt hem dat in een landelijke uitslag die ik landelijk effect heeft. Maar wat dus onbelangrijk moet om vooral provinciale thema's gaan. Ja, nee, dat begrijp ik. En die maak ik troklinken in de Eerste Kamer. Wat je hem onbelangrijk, maar de stabiliteit van het kabinet en daarmee een wol of net meerderheid mij meer of minder gedogers in de Eerste Kamer, dat is ik onderwaarder. Ja, absoluut. Dat kan je ook vervelend vinden, maar dat is nog een keer zo. Het is wel zo. Ja. Het is wel zo. Dus daarmee staan de landelijke thema's gewoon wel op de agenda. Ja. En wat is je positie daarin? Maar hem dan niet eens ik wat vinden van Syrië? Maar hem dan niet eens ik wat vinden van VVD'ers die het wel of net haar aan de regels houden? Dat wil dus ik net vragen, maar... Nou, misschien toch ik te dadelijk. Nou, dat is zelf wel welkom wezen. Alleen wil ik vragen van, ben je voor of tegen het kabinet? Nou, wij zijn net voor of tegen het kabinet. Wij zijn tegen het Ronensteed kabinet. En wij willen gewoon in de Eerste Kamer. En daarom heb ik Hendrik ten Hoeve van Stienjes, die al 2 keer eerder in de Eerste Kamer zit. Onafhankelijke senaatspartij, ja. En dat is, het gaat wel ergens om, want en dat vind ik echt een groot punt. En het jaarlijks de Eerste Kamer heeft een wezenlijke functie in uw parlementaire democratie. En die functie wordt uithollen door dit kabinet. Er wordt omheen gaan, terwijl de politieke spultjes maar spelen. Dat mag net kennen bij de Eerste Kamer, want de Eerste Kamer moet de wet een hifje en net zien van sturen we hier mooi het kabinet naar huis of brengen we Rutte of Samson in verlegenheid. Nee, het moet echt om de inhoud gaan. En die functie wordt geweld onder en ik vind dat er een onafhankelijke Eerste Kamer van wezenlijk belang is. Net alleen voor Friesland, maar eigenlijk voor heel Nederland. En daarin is een onafhankelijke politiek, ik in de Eerste Kamer, erg wichtig. Ja, maar verwiet je dat nog benamelijk het kabinet? Ik zou zeggen, verwiet dat dan benamelijk de oppositie? Want die zult geen kansel litten om het kabinet er poortje te lichten. Ik vind het een kardinale fout dat Samson en Rutte net meerderheid in de Eerste Kamer mooi om hebben. En dat is verwaskogen. En ze hebben het toch diend. En nou komt er naast een bargebieden van en dan het de Eerste Kamer het diend. En dan wordt zo'n ja met oude skaffen en dat soort zaken. Maar het gaat in feite, dat is het omkeren van de zaak. Want de
Eerste Kamer maakt gewoon de wetten hifje op juridische en maatschappelijke uitvoerbaarheid. Maar ik net meer als dat. En ik net meer als dat. En dat gebeurt op het heden wel. Het is hield niet meer een politiek orgaan aan het worden. Ja, maar het is toch de gek van dat de vrije artsenkeuze. Alder gelok zit er nog een Adrie Duivenstein. Die zou van, ho zijn we jongens, dit maskert maar net, dit maakt oors. En dan vervolgens wordt het via een ANVB en een trucje wordt er omheen gegaan. Ja, dat zou maar je net maar de Eerste Kamer omgaan. Nou ja, dat weet ik al je net. Je maakt je er een politiek orgaan van, omdat je zegt van, er is nog een ongelukje baten, dat maar we via een soort U-bocht nog even herstellen. Ja, maar Nederland wordt onbestuurbaar op het moment dat we dus om de 2 jaar verkiezingen hebben. Eerste keer voor het parlement en dan voor de Eerste Kamer. En dat elke keer in de Eerste Kamer is maar de mensen die het talent hebben bij de eerste verkiezingen het dan winnen. En dan komt Nederland in een onbestuurbare spiraal. Maar goed, je bent voor het trobesteen van de Eerste Kamer. Ja, maar op de wijze zat het. Eigenlijk bedoeld is. En ik vind dat ik bij wet regelen wil, maar dat wanneer dat je een meerderheid in de Tweede Kamer als er dat je eigenlijk een meerderheid in de Eerste Kamer gaat maken, want anders is het net meer te dwan. Ja. We draaien dadelijk even wat muziek, want wil ik wat te weten komen van jou. Hij had toevallig al je titels uitzocht die wat langer worden en het zou wel mooi wezen dat we daar een mooi stukje iedere keer van Jerk kennen. Maar nog even, viel jou je meer politicus of meer bestuurder? Ik viel me meer politicus. Ja, hè? Ja. Maar in je dijstige burgersdeputeren, dan ben je toch eigenlijk een soort superambtenaar, dus dan ben je toch gewoon een bestuurder. Ja, misschien had ik te krijgen met een campagne dat je de politicus wel meer in je wekker wordt. Ik vind je bent dwaande met politiek. Ik al ben je bestuurder. Hè? Bestuurder is iets meer neutraal, wat zeg maar helemaal waardevrij opereert. Hè? Ben ik bestuurder, vind ik toch altijd dat ik politieke doelen zie. Allereerst de coalitie. En natuurlijk wat in de steed besluit, dat mag ik uitvieren. En dat ben politieke zaken. Dus ik ben toch in het vaste plak politicus. Ja, maar dat zijn politieke zaken. Maar dan je bent de vertegenwoordiger van de volkslijne coalitie. En boeten de provincie, ben je eigenlijk vertegenwoordiger van de hele provincie. Ja, vast. En net meer van alleen nog jouw exclusieve FNP-achterban. En dat kan je als politicus nog correct wel wezen. Nee, maar je kan FNP-politicus wezen, maar je kan gewoon politicus van Friesland wezen. En dan kan je politicus in de zin wezen dat je net alleen puur als FNP-politicus is. Maar dat vertelde Janne Wietske, de Vries van de Partij van de Arbeid, juist ik ben vooral van Friesland, meer nog van Friesland als van de Partij van de Arbeid. Dus wat dat betreft ben je dus ik letterlijk collega's. Ja, dat klopt. Ja. Het paard waarom? Pieter Wilkens, een Frieske evergreen. Ja. Kwam het al in het stukje zat het van de morgen onder de kop Friesland kiest in de Ljouwte krant gepubliceerd waar. Werd mooie paspoortjes van de listloekers gepubliceerd worden. In gewerking met de omroep, zodat wij er jongens nog even wat op ingaan kennen, mocht het nodig wezen. Maar Pieter Wilkens is een soort van Frieske muziekheld of ging ik dan te vier? Ja, ik ken Pieter al heel lang. Ik heb in de tijd een jeugdzonde beginnen in die zin dat ik radioactief hier bij Radio Gastelon. En daar heb ik mijn eigen programma's en dat vond ik hartstikke leuk om te doen. En toen kwam ik Pieter Wilkens een keertje in op iPop. Die hier toen nog cassettebandjes. En het zit wel Jimmy bij mijn blanke woon ook het er. Maar en dat heb ik toen opvregen en dat heb ik draait. En dus de herste wat mooi. En hij is daarna het ermee ontwikkelen. En ik vind dat ik heb wel wat met Pieter. Ja, maar voordat we nou die plaats staat, dan wil ik het nog wel even over de jeugdzonde gaan. Is het presenteren van radioprogramma's een jeugdzonde? Want dan maken ze bij mezelf te rieren gaan. Ja, nou, ik doe dat toen met Anton Jongstra. Ik weet dat die kent, maar die het van Namme, ja. Wie is de Mol? Die kwam met weekendspaalmaat van mij. Hele getalenteerde journalistiek en letterlijk leuke dingen. En dat doen we Moshi Biden, zitten we daar in de redactie van Radio Gastelon, Nijs-eter. En dat vind je hartstikke leuk om te doen. Ik vond dat mooi. Ik ben een radioman, ik vind het altijd mooi. Maar je plakt er niet eens het predicaat jeugdzonde op. Ja. Dat had wat in hem dat je daar afstand van neemt of zo. Nou, ik heb er nou ben ik een oorpaat op gehad. Dus ik geloof net dat ik daar nou echt een talent in heb. Maar skam je daar wat voor? Nee. Jeugdzondes had ik altijd iets ondeugends. Hè? En je bent wel wat ondeugends? Nou, dat valt wel wat daar. Binnen nog cassettebandjes, weet je, als DJ of presentator? Ik mag net hopen. Dus het slaagt het net om daar nog even een stukje van de jaren. Nee, maar dat wie ik, maar Geertje de Vries wie er toen bij. En collega hier, ja, zeker. Dat vind ik gewoon hartstikke leuk om te doen. En het bekende succesprogramma Goud op je ballen van Siebe Kooistra en de Jawisquiz en dat soort dingen. Ja, dat is al een jeugdsentiment. Die kent het niet. Ja. Nou ja, het is een soort van paard waarom. Pieter Wilkens. Ja, precies.
Doos is me nog zo bij, dwarpke uit mijn tijd. Er is een soort verdwoen, maar doos bleefst zo sweet. En wat er net leek op, mooi mijn jeugd verdwijnt. Er is altijd die sim, die me hoorn die bent. Ik woek hier zo graag bij, maar het vlugverkeer. Maar ik bleef nog vaker thuis, denkend aan alleen. In die zit nog beweeg en ik steen haast stil. Het maakt het niet meer uit, wat ik heen zil. Ik reis je op en del de ierde oer. Altijd onderwijs naar je avontuur. De eer wordt voorbij, maar wat ik kom. De ei van elke reis is het paard waarom. Ik leerde hier het keertsen, dat is een treft. Ik leerde hier het rijden op de slotsgreft. Ik kreeg mijn eerste tut in onder de shoot. Mijn verhaal met mijn dorp is nog langer uit. Ik boet je vrij in het veld bij de grote feest. Ik stroom weer van het Aardland uit de zielsleet. Ik schuch mijn oude hut efter het fabriek. Mijn vlot is weer een boord, het draait mijn reet. Ik reis je op en del de ierde oer. Altijd onderwijs naar je avontuur. De eer wordt voorbij, maar wat ik kom. De ei van elke reis is het paard waarom. De ei van elke reis is het paard waarom. Ik roei doorheen de bergen in hemelse sneeuw. Maar ik vond er net de tijd dat mijn wind zo stier. Ik bezocht de grootste steden van de wereld. Maar zeg daar net het waar dat ik van hou. Ik dwarm je maar wat om in kerketoer. En weet al mijn geruis is het door. Stop mij dan in die grond als ik Safie kom. Naar mijn allerlaatste reis, het paard waarom. Want de ei van elke reis is het paard waarom. De ei van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom.
Paard Waarom muziek van Pieter Wilkens. Dat draaien we net samen omdat we het aardig vinden. Dat doen we trouwens ik heel vaak. Maar we draaien het van Joen Benamme omdat de gast van de Dij het graag wil. Dat is Johannes Kramer, listloeker van de FNP. En een oere te gast in het programma Joen Praters. In oren naar de verkiezingspraten we met alle listloekers. En staan gewoon rijden we wat naar de finale. En dat hield ik voor de datum. Hè. Het is nog minder dan een week. Ja. Ben je optimistisch? Ja, best. Ja. En waar baseer je dat optimisme op? Op het gevoel wat je krijgt bij de mensen. De campagne rint, de mensen zijn enthousiast. Dus mensen, en die binnen ook altijd enthousiast. Dus de mag je net echt op oorgaan, maar je krijgt een soort reactie bij waarom van de mensen op het dik. We zijn goed zichtbaar. Wij vallen goed op. Dus van ook van regionale partijen die net landelijke kopstekken hebben, natuurlijk tegenwichtig om goed zichtbaar te wezen. Uit de peiling van Maurice de Hond, 2 weken te bek, kwam ervoor dat wij een zit-winst stingen. Daar kan je net volle opbouwen voor zelfs, maar het is een trend die positief is en wij denken dat wij beter dwars zullen als Fjouwer te bek. Is het beleid van het college van de Aronde Fjouwerier inzet voor de verkiezing van je? Voor de FNP? Ja? Ja, maar wel duidelijk mooi zorgen accenten daarin. Hè? Wij ik ben grutsk op het beleid van de Aronde Fjouwerier. Ik ben net grutsk op het beleid, maar ik ben wel grutsk op wat bereikt is. Ik ben grutsk op een aantal zaken die wij voortzet hebben in de coalitie. Maar ik als fractie en als deputaire, daar ben ik erg tevreden over. Ja. Aan de andere kant heb ik een prijs betalen, Martin. Zeker, absoluut. Wat had je daarin het meest serie? Nou, de prijs die je betaalt je bij het regeren, en dat heeft natuurlijk wel de Wiemoenen discussie geweest. Dan moest je een verhaal vertellen waarbij het net iedereen dat snapt dat FNP de verkiezing, daar zit wel een verhaal achter. En ik denk dat de fractie dat hartstikke goed dient heeft. Wij hebben in 2011 hebben wij de verzwargen dat 400 megawatt om Wiemel net plaatst worden koer in wat Eerst en wat West-Friesland. Dat we de houtskoolschets, dat hebben wij van tafel hellen. Daarvoor waarom hebben we 3 gebieden gekregen. En vooral toen maar Friesland van de Wien, toen kwamen die 400 megawatt op land eens weer waarom. En die wien wij poer op zien. En de achterban ik. Maar men prouw dat Friesland van de Wien als ja, het wordt er nou even troddrukt. En hey, FNP, waarom liet je hem dat gebeuren? En wij hebben zoiets van nee, jou dat nou een kans, want wij weten wel dat Friesland van de Wien ontonen zal dat er geen draagvlak bij de bevolking is voor Wiemoen op het land. Nou, dat kwam daar dus duidelijk uit. En wij hebben ik vasthouden aan het coalitieakkoord tot het bittere eind. En dat is dus geslagen. Dus in die zin, voor de mensen die er van 4 jaar naar sjuggen, die dat net snappen, dat begrijp ik. Maar ik heb wel een goed verhaal. En ik weet dat mensen, wanneer ik het uitlees, dat men ik zo van, dat snappen we even. Maar wie wel een spagaat? Je hebt wel even een wekker van lijn. Ja, dat mag ik ook gewoon zeggen. Ja, nee, ik probeer er even de goede woorden bij te vinden, René. Je luist wekker van, dat zeer. Maar ik ben verschrikkelijk grutsk op het feit dat wij op 11 oktober met de FNP achterban net de makkelijkste mensen, om het maar even te zeggen. Ze ben me al gelijk leef. Wel de beste, maar... Nee, maar ze ben me al gelijk leef. Maar en die zei ik van, fractie, deputaire, hou vast aan dat coalitieakkoord. Dat is dus kroonjuweel, daar houden we vast en dat heb ik niet. Dus toen de hele partij achter. En in gewoon geval kennen partijen, Kunduz, GroenLinks, nou, dat klapt dus uit elkaar. CDA of de PVV, dat zijn dingen die hele partij speelten. En wij gelukkig hebben wij dat net mooi horen te maken. Sterker nog, meestal minder de grutskop dat we daar nog vasthouden hebben. Maar gaat het net wat vier om in dit stukje, zat ik het af van de morgen in de krant lees, te roepen van, op de vraag van als Friesland opnieuw meer windenergie moet realiseren. Zal mijn partij daar net om mij werken? Zet die molens maar bij minister Henk Kamp in de achtertuin. Dan denk ik, kom op, dat vind ik wat populistisch. Nou, maar het is Wossa. Dan liet het dan maar populistisch wijzen, René. Ik vind gewoon, wij hebben dus verantwoordelijkheid nou maar die 34 en hele megawatt. Als dat minder worden kan, graag. Hè? Want dat in één keer herzien Den Haag alle oren dingen uitvoert, dat werd dat toch het lieket of het helemaal niet hoeft. Nou, wij zullen de eerste wezen om naar mindere te gaan. Maar als er bovenop die 430 en hele megawatt op nieuwe wind komen maken, wat ik verzuim we toch gewoon deskundigen in 2020 om de energiedoelstellingen te halen. Dan werken wij daar per first net een mooi. En toen wij vragen in de vraagstelling voor het stukje van waar moet die dan komen? Nou, dan zeg ik, maar bij Henk Kamp in de achtertuin. Ja. Om natuurlijk rond te gaan, dat dus minus is. Dat is duidelijk. En je gaat hoe je eigen bent, dat is mooi. Toch? Ja, ik geloof het wel, ja. De laatste keer dat ik checkte, ja. Nee, maar goed, als ik zeg van dit is wat populistisch, dan is dat een taxage van mij. Maar dat mij dwaan, zeker niet verkiezingstijd. Ja, populisme is net een vies woord, hè?
populisme is ik iets positiefs in de zin dat je wel de mening van het volk verzint. Ja, maar toen doe ik het lezen en heb ik ook wel even taal. Hier ik het idee van, ze zitten er nog wat mee in de magen. En om de achterban even duidelijk te maken van, zo gebeurt het dus net weer. Zeker even dat nog even extra sterk omzetten. Ja, maar mij zo'n opmerking. Nee, dat snap ik. Maar ik vind wel dat nou ik in campagne iets scherp biertaapje maast. En de FNP is de FNP. Wat wij zeggen, daar houden we vast. Maar die Wiemon, ben ik bestuurders. Maar men vergeet altijd in de hele Wiemoenen-discussie dat de context is dat wij kwamen met een besluit van de steden om 400 megawatt op het land te plaatsen. Dat is wel clear. Scherp biertaapje. Scherp biertaapje. Ik vind dat een mooie uitdrukking. Ja. En ik voel het vasthouden. Ik voel dat vooral ik dwaan. In de, goed jaloeren dat is nog resteert. Hoewel de vragen die ik nou begin, daar misschien net direct onleiding voor jou. Want ik wil even, waarom naar het verliezen? Ja. Naar de tijd van Lietse Johannes. Ja. Wij groeide die op. Dat die in Gaarseloon. Is opgegroeid op Harig. Bij Kroons en Gotske. Mijn huid en mij. En dat wie een warm nest. En wat voor huishouding wie er? Wat die hij? Ik wie anders ben. Dus huid wie boer. In mijn jongen, dus kreeg ze zoekersziekte. Ik hoorde werken net met waan en bedaarde bij de sociale werkvoorziening, Wagenbrugge. Dat vond iemand prachtig. Het er een mooie werkhand in de bosken op een kwekerij. Maar in het tijd dat er boer wie, dat wie een garnier zat voor dat er Nee, hij wie een boer, maar net een grote boer, nee. Een Liets boerenspulsje. Maar de meeste boeren, vooral als ze in je zoon hebben, ja, dan is die zoon voorbestemd, die word ik boer. Ja, maar dus had hij mij nooit ergens voor voorbestemd. Die hebben mij altijd gewurreld. En wie al vrij gauw duidelijk dat er geen boeren aard in geen boerenbloed. Nou, boerenbloed zit er genoeg in, maar het komt er net uit. Zo kijk zitten van je mag letter van een jongen naar een LTO-debat. Ja. Ik zou het net zeer ook jou weer. Dat komt net clear. Maar even weer serieus. Geen boerenbloed in de zin van ik wil boer worden. Ja. Wat zit er dan al in de achterhollen? Oh ja, je groeit op en je ging je paard qua opleidingen en dat soort zaken. En achteraf pensioen klapt het dan al redelijk. In de zin van, ja, ik heb altijd een grote belangstelling voor skiertnis en voor politiek en nijs. En Radio Gaasland is wat ingerollen. Politieke wetenschappen studeren en ik ruchten. Dus ja, je ontwikkelt die in een bepaalde richting. Maar wie dat ik al een concreet beroep in de achterhollen van? Dan wil ik afvaardenklasse, of ik wil de journalistiek in, of ik wil het IPB-bestuur in, niks. Nee. Nou, wel werk was de studie die is leuk vindt en dat moest dan letterlijk. Ja, het roegelt wel een bepaald dat je geen bakker of slachter wordt. Ja, dat is al vrij gauw duidelijk. Ja. Maar wat dan al dat wordt dan nooit verinventeerd. Ja. En is het dan tafel dat het IPB-bestuur wordt? Nou, dat geloof ik net. Ik geloof net. Ik ben gemeenteambtenaar geweest en dus de rollen staan wat in, maar dat is net toevallig. Nee. En die huishouding, wie die bot Frieskzinnig? Wie dat echt? Wie latent Frieskzinnig. Latent? Ja. Huishouding met prima. Het wie er wel mee vanavond net? Nou, het wie gewoon geen issue. Ze wie gewoon erg. Dus men is wel op AVO-cursus wist te germen met de boorvrouw. Die wien wat friskzinniger als Minon, maar je werd ik het dan echt opdingen dat we bij de kampen van het Roomsfries Boen, dat hing je doen nog, die in jonge Rijnkampen en op Bakkerveen, daar ben ik toen ik heen geweest en de rollen staan wat in, dat is dat wie ik wel aardig friskzinnig, dus dan pak die dingen op. Ja, je komt uit het Roomse vermidden, hè? Ja. Ben er nog foto's in de dat je misdienaar wien? Zo'n mooie jurk. Een super plie dat. Nee, ik neem het in jurk. Er zullen grif foto's van wezen, maar ik heb ze net. Is dat een jeugd zonder West? Of, Nee, dat wie hartstikke mooi. De Roomse kerk in Friesland heeft een heel blijmoedig en vrijtagonkelijk karakter. Het is haast alle familie van mijn koor. Het ken mijn koor ik al een keer. En zeker in toen wij jong waren, wie dat vrij liberaal, progressief en dat wie net zo volle mismooi. En je hebt het nog bij je? Ben je nog actief Rooms-Katholiek parochiaan? Ja. Dus ben ik doopt en het communiedient en dat soort zaken. Dat jij er wel bij bent. Want mijn vrouw is ik Rooms. Als ik dan zocht bij waar is de meest inspirerende persoon zit... Abraham Lincoln. Misschien dat we daar dadelijk even nog hakken. En bij Anja Hagen stier hij Jezus Christus.
Ja, dat is mooi. Ja, ik heb ook onder ChristenUnie Vrede. Ik zeg hoe al die woorden staan van geloof in. En toen kwam Piet Adema. Ze zei: Piet, van goh, aan je haren, jonge vrouw, heb ik in Harlekwaardskip. Waarom dan? Dat hebben we ook nooit af. Want uw mensen die stemmen echt vanwege dat geloof. En dan mag dat ik nemen en dan mag dat ik uitstralen. Dat vind ik heel sterk. Ja, maar het zou ik in een verkiezingsfolder Oejo steen kennen. Nee, want ik vind dat iets persoonlijks. Want je zit van, ik ben zeg maar, actief in de kerk, in elk geval meelevend kerkelijk. Ja. En je vindt Abraham Lincoln wichtiger als Jezus Christus. Dat zo'n die je dan uit al leerde kennen. Ja. Je zegt, nou, dan klopt het al wat net. Weet ik net, hoe zijn het? Nou ja, dat weet ik net. Bij het jou, en dat is toch van een andere orde als inspireerd wezen door een menselijk persoon? Nee, dat denk ik niet. Van mij net. Als je geïnspireerd wordt kennen door Mahatma Gandhi of Nelson Mandela of Jezus Christus of Abraham Lincoln. Als je daar in jouw praktijk wat maar kennen en je kent daar invulling aan of je beziek je dat, dan is dat volgens mij al hetzelfde. Ja, wat ken je mij de inspiratie van Lincoln? Nou, het mooie van Lincoln is, en ik lees dat boek Team of Rivals, waarin beschreven hoe hij een hele eenvoudige man met heel eenvoudig kom au. En Amerika is natuurlijk, toen ik al in Sint-Tiet werd, je hield hem om campagne te vieren. En hij roegelt er als het ware echt in. En hij weet op de goeie moment, hij is een pragmatisch politicus, maar wel maar een duidelijk ideaal. En dat is wat mij zei in hem oorspreekt. Hij wie net van nou beginnen want in de slavernij. Hij is gewoon heel langzaam is hij daarin opschoot. Het wie eerst ik vergin in onnemelijk dat hij überhaupt presidentskandidaat wil zoeken. Lid steen president. En toen bedaarde hij dus in en al die ontwikkelingen in het Amerika in die tijd, dat ging ta op die burgeroorlog. Dat wie 10-15 jaar daarvoor wie het al in gang zet, dat wie een proces. En hij rolde daarin en hij het op het goede moment zo van en nou schaf ik de slavernij jou. Hier hij dat hier jeder dient, dat wie de Noorden niet opstaan kan, want die Noorderlingen moest ik net zo volle van negers hebben, maar precies op het goede moment had hij die slavernij afschaft en dat werd ik heel erg verprijzigen en dat had precies goed dient. En hij had een magnifieke toespraak gehouden bij Gettysburg, bij een Gettysburg Address. En daar raakte het de kern om. Het gaat om het bestuur van het volk, door het volk, voor het volk. En dat is cruciaal voor mij. Je praat ik hier die de voorliefde voor het lezen van biografieën had. Ja. Dat werd voornamelijk weer al even ontoond. Ja. En dat hing weer het paspoortje ik al even jongen. Ja. Maar ik heb voorkeur muzikaal jongen voor R.E.M. Night Swimming meer in het bijzonder. Daarom wil je graag dat we dat even draaien. Ik ben een fan van R.E.M. Vind dat mooie muziek. En vooral dit nummer komt de muzikaliteit van die band heel erg naar voren. En het is een mooi poëtisch onderwerp. Je kan je daar van alles bij intinken. Dat is er al. Ja. Dat is er al. Night swimming deserves a quiet night. The photograph on the dashboard, taken years ago, turned around backwards so the windshield shows. Every street light reveals a picture in reverse. Still it's so much clearer. I forgot my shirt at the water's edge. The moon is low tonight. Night swimming deserves a quiet night. I'm not sure all these people understand. It's not like years ago. Fear of getting caught, of recklessness in water. They cannot see me naked. These things they go away, replaced by everyday night swimming, remembering that night. September's coming soon.
there were two, side by side in orbit around the fairest sun. That bright tide ever drum could not describe night swimming. I thought I knew you. You I cannot judge. You I thought you knew me. This one laughing quietly underneath my breath. Night swimming. Deserves a quiet night. Deserves a quiet night. Van R.E.M. Night Swimming. We draaien het op muziek van Johannes Kramer, listloeker van de FNP, maar dat zul je net ontgien wezen. Hij is jong te gast in het programma Jongpraters. Muziek in beeld te krijgen van hem als politicus, als mens, als listloeker. Allerlei invalshoeken zo'n je zitten kennen. Omdat mij ik een idee te jaan aan de jogger en de harker van, is dit misschien een man die ik het vertrouwen aan ken voor de komende 4 jaar. Nou, we gaan daar nog een liedje mee terug. Wij zijn daar aan een van mijn favoriete onderdelen in dit programma. Het vrij associëren. Oh ja. Dat mensen zien opjoggen soms, begreep ik. Werd oren van denken dat het een quiz is. Dat het begrip dat ik neem een soort vraag is. Dat zij goede antwoord bezieken. Maar nee, dat is natuurlijk gewoon vrij associëren. Wat komt er bij je op als ik dit of dat zie? Ben je daar klaar voor? Ja, ik zal wel matten. De Blokhuis Pwatten. Mooi gebouw. Aris. Net bekend. Twitter. Leuk, maar soms vervelend. Water natuurlijk. Politieke partijen, volgens mij. Poetin. Ja, net best. ISIS. Nog minder. Het Fiskershoeske. Prachtig. Talpa. Van John de Mol is verkocht. Bed en Brochtje. Bed en breakfast in Tingels. Een broertje. Leerpooi. Max Verstappen. Autokleur. Lutsen Kooistra. Ja, Fries Dagblad. De wereld draait door. Televisieprogramma wat ik net zo vaak show. MH17. Ramp. Drankrieders. Ik een ramp. Griet Wiersma. Fries Kinder. Oh, ik dacht ik een ramp. Ik denk dat mag net. Nee. Koudem. De Bientjes. Jeroen Dijsselbloem. Minister. ProRail. Jan Mulder. De N83. Is een autodiek. Catalonië. Mooi loon. Kim Holland. Dat is die porno mevrouw. Ja. Anker en Anker. Grappig advocaat. Klaas Knot. Het Nederlandse bank EQ Drachten. Snelle Jelle. Is een koekje. Dat wint ze, 24. Ja. Samen weer voorbij zelfs. Ja. Die net zeer. Zit er dingen in dat je op waarom komen wil? Waarvan je zit, heb ik graag meer hoe ze wat zijn ha. Ja, ik zou Aris ken ik niet, maar Aris is de basketbalclub het Ljouwen. Dat weet ik natuurlijk wel. Maar Ja, ik ken er net direct iets bij. Nee, maar wie even de secundaire herkenning dan. Ja. Ja.
Maar Claire, ik zou zeggen, hij is al je goed met wie geen quiz, hè? Dus, maar is er een onderwerp dat je meer over zit? Hoe het broodje biegelies, of hoe het bed en broodje, of het vis? Joop in de vragen stellen. Dus, Ja, maar wij willen een beeld van jou krijgen. En toch, dat jou aan jou, dat vind ik belangrijk. Daar wil ik graag meer over zitten. Krijgen wij een beter beeld van jou. Dat is de gedachte. Als je zit van die Luts en Kooistraat, daar hak ik nou wel een appeltje mee te skillen. Dan wil ik graag dat je dat even door. Nee. Of dat je Oegriet Wiersma uitweiden willen. Of voor de N83. Ja, Poetin vind ik wel iets. Want? Ik maak me er wel zorgen om wat er gebeurt. En ik vind dat het de noodzaak maar rondtoont dat wij als Europa in je vuist maken. Ben je benauwd voor militaire escapades van Poetin en consorten in de richting van het Westen? Ja. En met name om onze reactie daar we dat weer op. Ik denk dat we daar heel goed naar Schematen. Die meneer is Delsketten, die neemt zo en dan worden dat twee man pakt. We vonden dus die echt afvregen, maar van wat voor speeltjes wil je er al spelen? Wat gebeurt er al? Maar mij deed net van Sissen, dat is intern Russische politiek, daar moeten wij ons net mee bemoeien. Dat is het natuurlijk. Alleen het natuurlijk wel zijn effect op us. En ik ben bang dat we, wanneer dat we daar dus Europa heel erg verdeeld in binnen, dat we daar net een goed antwoord op hebben dat het dus ontkomt. En dat wij dan staan gewoon in een situatie waar we eigenlijk net in zitten. Maar wat is het goede antwoord? Nou, het goede antwoord is altijd een inrierig antwoord van Europa. Dat we de machine al in een verhaal inlokken. En dat jij ik nou net. Ik zie allerlei landen, Frankrijk en Duitsland, die het best doen om daar een vrede te krijgen. En vervolgens juist daar een akkoord ontstaan wat weer aan alle kanten opschoten wordt. En die Poetin dus pakt elke keer wel wat meer. Dus met de verstellen dat het goede antwoord komt er helemaal net. Want dat moet een inrierig antwoord wezen, ja. Nou ja, dat weten wij ook wel, dat komt er net. Dus dan maakt het Poetin daar vervolgens weer een broek van. Ja. Van ik heb in gong wil gaan, want zij cruëren je dan wel even hoe wat ze bollen. Ja, en dan gaat ernaast op Letland en Estland en Litouwen. Ja, dan gaan we eerst de Krim en dan pakken we er nog een hoekje bij daar. En dan zijn er nog wel wat hoekjes waarvan je beweren kennen om wat voor reden ik dat er eigenlijk bij hebt. Ja. En dan is de vraag, moet het Westen op enig moment ingrijpen? Ja, tot hoe ver gaan we? Ja, en dat mij ik best een treden wereldoorlog worden? Nee, wat ik zeg is, er moet een antwoord komen. Er moet gewoon een antwoord komen van Europa. Wat hoger antwoord? Nou, wat mij benamelijk niet is dat er een rierig antwoord komt. Hè? Dat het net verdeeld is in Europa. Ja, maar dat is makkelijk. Ik wil graag weten van jou wat ik vind dat wat er in de Oekraïne gebeurt, dat is onder de Oekraïne. Maar op het moment dat Letland, Estland en Litouwen komen, die ik NAVO-lid binnen, ja, dan komt het in de problemen met elkaar. En dan moest ik heel duidelijk maken van, we laten die mensen daar net zitten. Nee. En dan bombarderen we Moskou? Nee, maar ik denk dat ik denk dat gewoon heel duidelijk ja, maar naar de mensen daarvan, we staan achter je, maar we steunen je. Ja, dat is een goed keer. Dan maar dus ik steen voor de consequenties. Nee, maar Europa met een inrierig antwoord aan en dan ik maar Poetin probeert te onderhandelen en tot de-escalatie te komen. Dat is natuurlijk altijd het belangrijkste. Bombarderen, maar natuurlijk dat is iets wat je absoluut niet willen maken. Maar je met de wol stevig wijzen, maar toch ik de dorie op me houden van een vreedzame oplossing natuurlijk. Ja, maar goed, je weet het zelf ook wel. Op het moment dat je stevig wordt, dan is dat het begin van een escalatie. Ja. En daarvan weet je nooit weet dat precies. Maar als je net stevig bent, helemaal net met een man als Poetin. Nee, maar als je net stevig binnen, wordt het een escalatie. Ik dacht, hij pakt vast een Fries thema om even te profileren als regionale partij. Nee. En uit die 24 mogelijkheden helpt de Poetin. Ja, nee, maar dat mijn baan hebben het er vaak hoor. Op school hier is de roer, dus ik kom dat ik vraag me vragen daarover. Dus jullie zijn netwerker van Wiemoen, maar van Poetin? Nou, ze is netwerker van Poetin, maar vregen van wat gebeurt er en ja, dat ben je daarover praten en vregen. Ja. Ja, dat jouwt ik wel weer wat aan. Ja, dat jouwt aan dat de wereld groter is als Friesland. En dat er is ook iets als Europa. En daar gaat het me eigenlijk om. Dat wij het project Europa, wat nou in Nederland aan alle kanten kapot praat wordt, dat hebben we eigenlijk heel erg goed nodig. En mensen beseffen dat te min. Als het bijvoorbeeld gaat om energiebeleid, als het gaat om economisch beleid, dan maken we echt in Europees gewerk. Ja. Nou ja, je zei het zelf al van, we zijn eigenlijk militair jongen. Inriediger wezen matten. Nou ja, net militair, maar politiek jongen. Oh ja, maar politiek militair. Daar komt de militair achterom naartoe. Dat zouden dus verpleitje, misschien zelfs wel een Europees leger en de beslissingen daarover op Europees niveau nemen. En ik denk van, dit is de man van de Lietskaligers, van de regio, van zo volle mogelijk autonomie lokaal op Liets niveau. Maar de grote beslissingen, Sissio, die moeten we eigenlijk nog meer skippelijker op hege niveau nemen. Je zit er emotioneel op je planeet. Dat kan je net. Er moeten beslissingen genomen worden die je op een
Je moet globaal handelen en lokaal denken. Dus dat betekent, er is wel een verband tussen. Dus je kan net zeggen van, we staan maar de recht naar de vraag. Je kan net zeggen van, je gaat in gang, maar als wij het maar goed hebben, verrekt dus al niks. Nee, je moet hem al solidair zijn in deze vraag. In Europa, maar we moeten zorgen dat een aantal grote thema's als werk, economie, milieu, energie, dat we die op Europees niveau goed mogelijk erop praten en afstemmen. Maar op je poster staat minder Den Haag. Ja. Maar moeten we daar eigenlijk onder zetten meer Brussel? Nee, ik denk dat wat Brussel nou doet, dat het ik zou bedoelen, maar dat Brussel op de dingen die ze doen, dat ze die wel goed van maken. En de zal Den Haag misschien ook wel eens wat verloslitten maken, dat er iets bij Den Haag moet naar Brussel. Maar het gaat met name om dat wij in Friesland zo volle mogelijk eigen toekomst besturen en sturen moeten kennen. Je kreeg even al zoeken dwarren om muziek te draaien van Metallica. Ja. Ben je er al uit? Ik doe het wel, ja. Ja. Wat zeggen we jij? Want ik vond het wel leuk vinden dat je dat dan zelf even onkundig. Je nog in de stijl van dat je DJ wint of radiopresentator. Ga er even bij zitten. Het gaat om een live-opname, Jerry Krek. Oh. Hoe praten we daar even in? Nou, dat is Metallica, Fade to Black. We hebben rustige noemers, maar ook hudde noemers. En Metallica heeft een soort hudde noemers, maar dit begint heel rustig. En ik vind het een hele mooie opbouw in. Ik altijd akoestisch dingen, maar bijvoorbeeld cello en dat soort zaken. Het is een prachtig nummer. En vooral de apotheose vind ik altijd fantastisch.
het geweld van Metallica gaat nog even terug. En dat kan Johannes Kramer net lang genoeg worden. Want hij wil graag dat we dit noemen draaien. Of wie dit echt een jeugdzonde en zeg je van dat vind ik wel leuk. Want het zei het wel wat om mij, maar ik draai dit nooit meer. Ik draai het geregeld. Ja? Ja. Ik in de Chinees auto? Nee, want toen we hebben de tsunami hebben daar ze nou dan even in. En dan we opladen met ergens heen en dan begint de tsunami. Zet de chauffeur de tsunami jongen en dan ja. Ja, je vertel je dat en ik neem je er even bij. Maar is dat echt dan? Moet je even opladen dat je ergens een taspak houden moet? Ja. Of... Ja. Ja. En moet ik even scherp worden, even omheen, adrenaline erop bloed. En dan knallen we me voor, zat ik dat dan. Ja, sportmeesken doen dat ik, hè? Vaak lees ik wel eens. Dat ze een prestatie leveren met een gutte koptelefoon op en bepaalde muziek. Het gaat vooral om focus. En ik ben lichtelijk chaotisch. En ik had een heel soort dingen bij de kop. Maar op die moment, de meeste chauffeur die moest een verhaal vertellen. En dat moet ik ergens ook in. Dus dan moest focus in die verhaal ombrengen. Focus in jezelf. En dan kun je even opladen. Chaotisch? Ja. Hoe al in? Hij bot je de les van, hè? Nou, ik vier het altijd autocoin, beurzen, kamen, bussels, fietscoin, van alles en alles. Je viert er van alles? Ja. En hoe vreeg jou de vrije is om het vertrouwen in jou te spreken? Ja, maar ik ben ermee eens. Ja, dat is prima. Maar je bent behalve mensen, ik listloeker van een politieke partij die het vreegt om stiepen uit de bevolking. Met het watskip, maar ik ben een chaot en ik vier het van alles. Nou, nee, maar mijn politiek programma viert ik nooit. Okay. Maar het gaat meer om basale zaken zoals telefoons, iPads, beurzen, dat soort zaken. Ja, nou, het is misschien wel wat flauw. In dit programma, en de mensen die het beeld erbij hebben, zorg dat ik op achtergrond, had ik altijd even hoe de dremen van Friesland, dat wie in het vastplakken oproep Varius Harkers. Die had daar ik machtig op reageerd, ben we heel wies mee. En op het heden ben we mij die Harkers vervolgens aan het uitzieken van wat is nou de wichtigste dream die we vervolgens weer aanbieden aan het provinciaal bestuur, nee dat de verkiezingsgeersalt is. Maar we vregen de meesten hier aan tafel, wat is jouw persoonlijke dream van Friesland? Hoe vond je dat verwudje? Ja, mijn persoonlijke ding van Friesland is een Friesland waarin dat iedereen zo vol als mogelijk de kans heeft om zijn eigen toekomst te maken. Dat iedereen het Friesland maatje kent wat hij zelf of zij zelfs graag zucht. Dus jou had een kopie van wat Janne Witske de Vries juist ik zei. Oh, dat had ik net jet, maar dat ken. Betekent dat je partijen eigenlijk heel dichtbij was zit? Nee, dat denk ik net. Daar hebben we wel van vertocht, maar dat is net zo. Wij loeken op een oorlogpunt, loeken wij willen een duidelijke koers als de PvdA. Maar de PvdA heeft maar Janne Witske een duidelijk Fries profiel en ik een Frieszinnig profiel. En dat was het dus wel. Ja. Zou je een coalitie intinken kennen dat de Partij van de Arbeid net in zit? En je wil? Nou, we gaan een coalitie op basis van inhoud. En als die inhoud dus wasket, dan stappen wij daarin. En daar kan de PvdA bij zitten, maar daar kan de PvdA net bij zitten. Ik begreep dat je dat ziet, maar moet je toch wat zien als een logische bondgenoot? PvdA is dus nooit, maar dat is het CDA ik. Dus er zijn partijen waar wij redelijk dichtbij staan. Ja, de VVD wat minder? VVD wat minder, ja. Ja, VVD is toch vooral naar Den Haag. En leeuwt dat alles daar, wat daar waar komt, dat goed is. Want had een periode, het kent persoonlijk indruk weten van mij, hè? Maar dat de FNP eigenlijk bestiert uit meesten die landelijk VVD of een vogeltjepartij stemden. De groene FNP'ers is maar en de liberale FNP'er. Oh. Is dat een volslijn verkeerd beeld is? Nou, dat is net mijn indruk die ik ervan heb. Ik denk dat een heel soort mensen die in het midden zitten, die bij de CDA en de PvdA landelijk zitten, dat die regionaal, gemeentelijk, maar ook provinciaal op u stemmen. En dan ben ik misschien wel mensen die de VVD of GroenLinks kiezen. Maar ik denk dat dat ongeveer wel het schijnmerk is wat men het, ja. Ja, en dan kun je op de volgende vraag zitten. Ja, we litten eerst een keer aan het woord en dat jook ik al wel. Maar denk je dat de kans groot is dat de FNP weer mij regeren veel in Friesland? Die kans is net uitsluiten. Maar het is deze ploeg die past nu wel. Ja, deze ploeg werden meerder niet heel het in de kans groot. Wat u zo'n belang het al, maar de kiezer, maar ik bedoel, Fjouwer de Bek, hier is de Piet Arma. Nou, die had Fjouwer langs een paardje meer een skinvagen en die raken de boeten. Wil ze het al meer toch net direct needzaken, met hier een heel iets meer in. Maar dat is iets wat me heel goed in mijn eren knoopt heeft. Van pak deze fjouwerier, probeer ze volle mogelijk te doen. En geen ervoor om nog fjouwerier, maar hoe nergens op te rekenen. Dan is het gewoon vol onder bak. Het is net zo van, nou hoor die maar in, dan komt de fjouwerier er wel weer in. Nee, vol onder bak en de verzwaring dat goed komt.
Dat moet altijd. Dadelijk nog het LTO-debat. Ja. Ik zou zeggen, zet Metallica maar even aan in de auto. Maar dan kan je weer even opscherpen voor de volgende uitdaging. Nou ja, er moet even zwitten worden, maar laten we hopen dat het de moeite waard is. We beginnen nu met Bruce Springsteen. Nou, dat pept ik wel op, toch? Ja, Tunnel of Love, hartstikke mooi nummer. Oké, Johannes Kramer, dank u wel. En voor de meeste thuis, morgen zit Sander de Rauwe hier. Ik nieuwsgierig om dan weer bij de televisie of bij de radio te zitten. Graag ontmoet.